Zijn taak was het de trein heen en weer te doen rollen. Van Zwolle naar Kampen, van Kampen naar Zwolle. De ene dag uit en de andere dag in. Zodra hij de wielen hun lied hoorde stampen. Van Kampen naar Zwolle, van Zwolle naar Kampen. Had hij het pas helemaal echt wat je noemt naar zijn zin. Het reizend publiek profiteerde ten volle. Van Zwolle naar Kampen, van Kampen naar Zwolle. En van de ervaringen die hij bezat. Door zomerse regens en winterse dampen. Van Kampen naar Zwolle, van Zwolle naar Kampen. Geleidde hij veilig zijn trein langs het ijzeren pad. Er groeiden geen bloemen, er bloeiden geen bollen. Van Zwolle naar Kampen, van Kampen naar Zwolle. Geen merel of vink zong voor hem een refrein. Soms kreeg hij behoefte een vee aan te klampen. Van Kampen naar Zwolle, van Zwolle naar Kampen. Helaas zat er nooit eens een levende vee in zijn trein. De een krijgt citroenen, de ander slechts knollen. Van Zwolle naar Kampen, van Kampen naar Zwolle. Stilaan werd hij oud en zijn hart werd hem zwaar. En na een bestaan zonder schokken of rampen. Van Kampen naar Zwolle, van Zwolle naar Kampen. Kwam heel zacht het eind en een engeltje zei. Doe dan maar. Ik heb zelf een Edison gekregen in, ik dacht, 1961 of zoiets, 62. In ieder geval was het die keer dat Wim Sonneveld die dingen uitreikte, uitreek. Droevige er eigenlijk van? Van, daar heb je hem weer. Oh jongens, daar heb je hem weer. Maar het droevige vond ik ervan dat ik uit de krant vernam en middels de buurvrouw dat ik in aanmerking was gekomen voor het ontvangen van een Edison. Ik heb ook nooit een briefkaartje gekregen van die CCGC, dat vind ik op zichzelf een woord, GCGC of hoe dat heet, Tom in ieder geval, zo klinkt het. Die hebben nooit toen, ik weet niet of ze dat nu nog niet doen, ons laten weten, en niet alleen mij dus, maar ook de anderen geloof ik niet, van die lichting, dat wij zo'n Edison zouden krijgen. Nou ja, dat vond ik toch iets merkwaardigs. Ik zou toch minstens zeggen leuk, je krijgt een Edison, gezellig, kom dan en dan daar en daar. Dat ging allemaal per telefoon, eens een keer toen ik opbelde van hoe moet dat dan, want op een of andere wijze ga je er toch naartoe. Eigenlijk had ik moeten zeggen, ja, ik weet het niet, ik ga niet.